De priklocatie in Dokkum is op 6 maart sletten en zal ook net weer in gebruik genomen worden. De locatie wordt daarom hielendal ontmantelen, zodat de GGD het pand weer opsmieten kan, zodat het wie. Maar dat ontmantelen is nog best wel een operatie. Mensen werden hier bijvoorbeeld met bordjes naartoe geleid. Die moet je eerst verwijderen, zodat je mensen niet naar een lege locatie leidt. En van buiten kan je er al niks meer aan zien bijvoorbeeld. En dan moet je natuurlijk met alle bedrijven die hier dingen hebben geïnstalleerd ook weer afspreken dat ze het weer netjes komen weghalen. Dus het standmateriaal wat je nu achter mij ziet verwijderd worden. Maar we hebben ook allemaal technische en specifieke apparatuur gehad, bijvoorbeeld om de spuiten te koelen. Dat moet ook allemaal netjes weer weg. We hebben hier een heel wifi-netwerk aangelegd voor de mensen om te kunnen werken. Dat moet allemaal verwijderd worden. Al is er nou niet meer van te zien, in de alronde tijd ben hier een heel soort prikken zet. We hebben in totaal in Dokkum ongeveer 90.000 mensen geprikt. En in deze locatie, we hebben op 3 locaties gezeten, hebben we 37.000 mensen geprikt. En daarmee hebben we dus heel veel mensen kunnen beschermen tegen de ernstige gevolgen van corona. Nou er geen priklocaties meer binnen in het noordoosten van Friesland, betekent net dat mensen nergens meer terug te kennen. We zijn elke dag door heel Friesland aan het prikken op zogenaamde pop-up locaties. Op ggdfriesland.nl kun je zien waar we op dit moment staan. En dat is door de hele provincie heen.